harte, uw grootste begaafdheid, wijsheid en schoonheid. Hier ben ik ontwaakt, dat ik de lontaar en genietreek achter me heb gelaten. Dat ik de kechapi en kenda heb afgelegd. Op deze Saraswati-dag, Saniscara Umanis Watugunung, 1 druppel van uw zegening is alles wat ik wens. Een goud zonder ruis, helder en alleen worden. De kennis die ons zinvol maakt. De wijsheid die ons waarde geeft. Om Santi, Santi, Santi. Om. Bagus, suaranya bagus.